Goedemiddag alle heren. Van harte welkom op de 11e editie van de Admiraliteitsdagen. Het evenement van Wat is Friesland. Even welkom dat jullie al hier binnen. In het bijzonder ik onze gasten. De bewoners vanuit de verzorgingshuizen. Je hebt waarschijnlijk alweer een hele reis aan. Maar natuurlijk ook de meesten thuis, want we weer livestreams vanuit RTV NOF. En wat hebben we mooi waarde bij. Het kan het beter. Voor de officiële opening jou ik graag het woord aan onze burgemeester Johannes Kramer. Dank u wel, Richtje. Een applaus voor mevrouw Monsma. Dank u wel. Ja, meisken, het zal je het wel vaker zijn worden, maar wat hebben we er mooi waar bij. En het is zo dichtbij, hè. Denk erom, wel goed drinken blijven. Alcoholvrij natuurlijk, hè. Ja. We maken er emotioneel een hartstikke mooi feest van. Als je nou jong bent of wat, je komt uit de stad of uit de regio, als je nou sneus is of zaterdag, het maakt het allemaal niks uit. We maken er 4 prachtige dagen maken voor hier bij deze 11e editie van de Admiraliteitsdagen. En je jonge meisje, binnenburgemeester Ruben. En Ruben komt net uit Dokkum. Ja, dat moet even verklapt worden. En Ruben komt net uit Dokkum, maar uit Kolm. Dus dan maak ik een wolfreegje van... Ruben, wat vind jij van de Admiraliteitsdagen? Nou, ik vind het een hele grote eer om met burgemeester Kramer en Richtje de Admiraliteitsdagen te mogen openen. Het is 4 dagen groot feest in Dokkum. Ik wens voor alle inwoners van de gemeente... Oh shit. Een hele fijne dag. Dankjewel, Ruben. Hij doet het fantastisch. Ik kan haast wel ophalen. Super. Mensen, ik wens Jim een hartstikke mooi dag, een hartstikke mooi concert. Maar de Koninklijke Militaire Kapel Johan Willem Frieselta. Geweldig dat Defensie hier doet weer. Het muzikaal, de boel mooi ziepend. Maar een prachtig concert. Ik zou zeggen, geniet ervan. Goeiemiddag, Ali. Ja, dat is al het Fries dat ik kan, sorry. Namens mijn collega's van de Koninklijke Militaire Kapel, Johan Willem Frieso, mag ik u ook van harte welkom heten. We vinden het heel mooi om hier te spelen en vooral in zulk stralend weer. We hebben een gevarieerd programma meegenomen, zelfs een bekende zangeres, maar we beginnen met alleen het orkest. Het stuk Godspeed van de Amerikaanse componist Stephen Melillo. En Godspeed, dat betekent zoiets als behouden vaart. Dus ik wens u allen een behouden vaart bij dit concert. Godspeed onder leiding van onze chef-dirigent Major Tijmen Botma.
Zijn er ook mensen hier die vroeger op pianoles hebben gezeten? Ja, 1 kind hoor ik. Verder helemaal niemand. Ja, nog 1. Ja, dat dacht ik al. En kennen jullie dan ook het stuk Vuur Elise? Ja, dat is best bekend. Wij gaan nu Vuur Elise spelen, maar dan in een filmmuziek jasje. Bijvoorbeeld in de stijl van James Bond of Breakfast at Tiffany's. Vuur Elise at the movies.
wij zijn niet alleen naar de Admiraliteitsdagen gekomen. We hebben ook een zangeres meegenomen. En dat is... Kijk, en er zitten 3 fans van haar hier vooraan. Dat hoor ik al. Ze heet Jenny Lena en ze is in 2015 viral gegaan met haar versie van Who's Loving You van Michael Jackson. Ze zingt soul, blues, funk, jazz en ze heeft getoerd in New York en Los Angeles. Maar vandaag is ze hier in Dokkum. Ze zingt van Andra Day, Rise Up. Dames en heren, Jenny Lena. Goedemiddag, dames en heren. Dit nummer heet Rise Up. You're broken down and tired, living life on a merry-go-round. You can find the fighter, but I see it in you, so we gon' work it out and move mountains. We gon' work it out, move mountains. I'll rise up, rise like the day. I'll rise up, I'll rise unafraid. I'll rise up, and I'll do it 1,000 times again. I'll rise up, rise like the day. I'll rise up, in spite of the ache. I'll rise up, and I'll do it 1,000 times again. For you, for you, for you. When the silence isn't quiet and it feels like it is getting hard to breathe, I know you feel like dying, but I see it in you. We'll get it to his knees. We'll move mountains. We'll move mountains. We'll rise up, rise like the day. I'll rise up, rise unafraid. I'll rise
mooi. Ik kom zelf uit het mooie Amsterdam. En ik kan zo genieten om hier te zijn. En de zon is er, dus kan niet meer misgaan. Dokkum, mag ik jullie even horen? Ja, oké, dat begint al goed. Ik ga het gewoon nog een keer proberen. Dokkum, maak dan het geluid! Yes, want we gaan nu eventjes een beetje voetjes van de vloer. Ja? Ik zal erg voorzichtig zijn hier, want het krijgt een beetje te land, zee en in de lucht gevoel. Er staan de rest te water, dat moeten we niet hebben. Maar ik zou zo zeggen, Tijmen, als jij er klaar voor bent, ben ik er ook klaar voor. Yes? Sometimes we want to take it a little bit slow. Oftewel, af en toe zingen we mooie rustige nummers. Maar vandaag willen we het ook een beetje pittig doen. Of zeg maar, we gonna do it rough. I left a good job in the city, working for the man every night and day, 'cause we're rolling, rolling, rolling on a river. Let me say, I left a good job, they're burning, 'cause primary keeps on burning, and we're rolling, rolling, rolling
zaterdagavond met jullie. Heerlijk. Oké, ik zie jullie zo meteen weer terug. Geen paniek. Jenny is straks gewoon weer bij ons terug. Maar we gaan zo eerst verder met een solist uit ons eigen orkest. En daarna spelen wij een muziekje dat bekend is geworden van TikTok. Ik had met pianoles wat minder succes net, maar wie heeft hier allemaal TikTok? Ja kijk, dat zijn er toch meer. Het is The Wellerman. En als je het hoort, ken je het vast. Maar eerst spelen we Icicles van de Noorse trompetist Ole Edvard Antonsen. En de solist staat al klaar. Dat is op bugel Thijs Mus.
Goedemiddag. Zo. Nou, het volgende nummer vind ik zelf is een van mijn favorieten. Het gaat erom eigenlijk, we gaan door goede tijden en door moeilijkere tijden. En in die moeilijkere tijden is het zo fijn als er iemand voor je is. Dus dit nummer heet Hold On To Me. The best of me's barely breathing. When I'm not somebody I believe in, hold on to me. When I miss the light, the night is stolen. When I'm slamming every door you've opened, hold on. Hold on to me. Hold on to me when it's too dark to see you. When I am sure I've reached the end. Hold on to me when I forget I need you. When I let go, hold me again. When I don't feel like I'm worth defending, and I'm tired of all my pretending, hold on to me. When I start to break in desperation, underneath the weight of expectation, hold on to me. Hold on to me. Hold on to me when it's too dark to see you. When I am sure I have reached the end. Hold on to me when I forget I need you. When it's too dark, hold on to me. I could lay here in your arms forever, 'cause I know nobody loves me better. Hold on to me. Hold on to me. Het KNK-JWF. Groot applaus, dames en heren. Onder leiding van Tijmen Botma. Zijn ze geweldig. Tijmen, we gaan er nog één doen. Voor deze vroeg ik me af. Wie houdt er hier van dansen? Ja, niet allemaal tegelijk. Wie houdt er hier van dansen? U ook in de boot, ja. U kunt met het volgende nummer gewoon lekker meeswingen met je bovenlijf. Maar ik zou zeggen, als het kan, ga erbij staan. Want dit is echt een van de heerlijkste nummers. Saturday Night Fever. Let's do it. En het is gewoon zaterdagavond hoor, voor ons. Ja? Kom hem! Dans met ons! Woe!
could spend forever just a minute of your time. More than a woman, more than a woman to me. Yes, you are more than a woman, more than a woman to me. More than a woman. More than a woman, I like to be more than a woman to me. More than a woman, more than a woman to me. Laat je handen nog aan. Kom on. More than a woman to me. More than a woman. Dankjewel. Dankjewel. Groot applaus voor deze geweldige band. Orkest. Ik kom zo nog even terug, lieve mensen, maar we gaan nog even genieten. Van iets heel anders. Dankjewel. Wij gaan verder met 2 keer muziek van een Britse band. Straks spelen we een medley van de band Queen. En je mag meezingen als je de tekst kent. En daarvoor spelen we een liedje van een andere Britse band met een solist uit ons eigen orkest. Dat liedje heet in het Fries Kliester. Weet iemand welk liedje dat dan is? En de mensen uit het orkest mogen niet meeraden. Dat is Blackbird van de Beatles. En solist op fluit is Hanna de Witte.
Ja, dames en heren, en dan zijn we nu bijna aangekomen bij het einde van dit concert. We gaan nog 1 liedje voor jullie spelen en zingen. Maar voordat we dat gaan doen, wil ik jullie allemaal hartelijk bedanken voor jullie komst. En ook dat jullie nog ook zijn blijven zitten. Wij spelen nog 1 liedje en daarbij zingt Jenny Lena met ons mee. Dat is van Stevie Wonder, Sir Duke. Nog 1 keer de Koninklijke Militaire Kapel onder leiding van chef-dirigent Major Tijmen Botma. Geef ze nog een groot applaus.
Kom. Hoe was het voor jou in Dokkum? Heerlijk. Ik blijf een nachtje slapen. Iemand plek? Vast wel, denk ik. Ja. We zijn heel erg blij dat jullie zijn gekomen. We hadden de opening van deze 11e editie niet beter kunnen doen dan met jullie. En ik wil 3 namen even bedanken. En ik heb een briefje gekregen. Sergeant Sander Borst. Chef-dirigent-major Tijmen Botma. En natuurlijk gastartiest Jenny Lena. Er zijn bloemen voor jullie. En we hebben nog een klein presentje. Want dat weten jullie misschien niet. Jullie mogen wel een beetje dichterbij komen hoor. Dat Allemaal hier sta ik zo alleen. buiten. Ja. We hebben namelijk 4 dagen feest. En dit evenement wordt volledig gedragen door sponsoren en de inzet van vrijwilligers. En nu hebben we nog een sponsor bereid gevonden om jullie nog iets te geven. En dat zijn de welbekende Wilhelmina pepermuntjes, gesponsord door Fortuin. Dus iedereen die op het podium zit en staat, die krijgt een blikje mee naar huis. Dank jullie wel. Dank jullie wel. Nou, ik zou het leuk vinden. Hebben we daar nog een beetje energie voor? Want het is voor jullie ook warm. Ja? Eentje? Helemaal goed. Geef ze een applaus.
Handelsonderneming Schaafsma. Wat voor weer het ook is, altijd uw specialist voor bouwmaterialen, verbouw, bestratingen en nog veel meer. Aan de Kooilane in Wouterswoude. RTV NOF. Weerbericht. De zon schijnt volop vanmiddag. De temperatuur bereikt op grote schaal tropische waarden van 30 à 31 graden. In het noordwestelijk kustgebied en aan de Zeelse kust is het met maximaal 28 graden iets minder heet. Er waait verder een zwakke tot matige oostenwind. En ook vanavond is het helder en blijft het nog lang warm. Rond zonsondergang, rond 7:15, is het nog altijd 23 tot 25 graden. Uiteindelijk daalt de temperatuur in de nacht naar minima tussen 14 en 16 graden. Maar in sommige stedelijke gebieden blijft het kwik hangen rond 20 graden.